Welcome. This is the full moon lezing voor de jongen, de aarde mensen. En ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Oké. Dus niet vergeten, Steermensen, je bent in de tweede huis. Maagd, je bent in de zesde huis. Steenbok, je bent in de tiende huis. Niet vergeten. Dit is voor mei en 4 weken. Oké, de gedurende 4 weken na de full moon. Oké. Dus we gaan even kijken. De eerste huis is jezelf. En it is fab, fab, fab. And fabulous. Je voelt jezelf. Je voelt je goed in je veld. Voor de 4 weken dat komt op. Dus je hebt geen moeilijkheid met jezelf. Je hebt dingen onder controle. Je bent balanced. Je bent goed. Je bent goed bezig met wat is het en wat gebeurt. Dus je bent stabiel. Je zit stabiel in je world. En dat is goed. Dus jullie aarde mensen. Jullie zijn goed grondig. Grondig in een positieve manier. Waar je brengt balance to yourself. Oké. Dus je hebt bepaalde issues en situaties veel goed. Het is zo, het flow, alles flow met jou, oké? Omdat het gaat over the self. Je hebt geluk in dat huis. Het is een zeer positive energy. Waar eindelijk stand je stevig in je schoenen. En je zit alles en wat gewoon uit te balanceren. Je voelt je goed in je veld. Dus hou maar zo voor deze 4 weken dat gaat opkomen. Hou maar zo, omdat het is belangrijk. Laat niemand vanaf je balance heb je weggewerkt, oké? Het is zo, het says, je staat stevig in je schoenen. Als we kijken de tweede huis. De tweede huis is het huis van de stiermensen. En het is een huis van je financial stability. Flow, dus je financial gaat met de flow. Het is goed. Voor sommigen van jullie, ik zie dat een crave, als je hebt een crave, or your partner is a crave, ik zie dat your financial stability gaat flow. As you have so it says a boss of a boss of a supervisor of zo, die gaat je helpen je financial stability te verbeteren. However this opkomt, ik ken een zakelijke partner, maar je financial stability zit goed voor iedereen, oké? And this is positive, omdat dat is zeer belangrijk met de full moon. De full moon is een 4 durende week. De derde huis, oké, is de huis van je woonplaats, waar je werkt, de mensen in dat environment, oké? Dus het is de buren en dat soort van situatie. En voor sommigen van jullie, je gaat echt zien de world voor wat het is, oké? Je gaat even realiseren dat, hey, vroeger was het lekker met de buren, nou is het niet. Je gaat even mensen zien. Je gaat echt de world zien voor wat het is. En je gaat even op de workfloor. Sommigen van jullie werken niet, dus je werkt vanuit huis. However, this is, je gaat even zien de waarheid van de mens, oké? En voor jou is dat, wow, oké? Dus sommigen van jullie zijn thuis, je gaat even horen en zien en dingen uitvinden over de buur. Dat soort van een situatie dat gaat opkomen. Maar het is zo het says, hoe egoïstisch mensen zijn en wat gebeurt als je bent niet thuis. En je hoort alle roddel over de buren en dat soort van ding. Nou, met de werksituatie, omdat je werkt vanuit huis, je gaat even achterkomen heel veel over wat precies speelt. Heel veel vergadering. Informatie komt even boven dat je komt achter informatie over anderen om te weten. Oké. De vierde huis van family en genezen komt in. Oké. Dus de vierde huis is family en genezen komt in. Especially voor de Steenbok, als je was niet lekker. Je gaat goed voelen. Whatever de situatie met family. Een genezing komt op voor iedereen. Dus een genezing komt op met de family of mensen in de family, however dat is. Voor de Steenbok, ik zie dat voor sommige van jullie Steenbok, je hoort over een ziekte in de family.
Dus dat soort van informatie komt op in deze 4 weken gedurende tijd voor de full moon. Dus het genezen, dat komt in voor familieleden. In wat voor manier, maar het affect de Steenbok, dat misschien jullie Steenbok voel je niet zo lekker. De vijfde house is de house van pleasure, is de house dat je geniet met mensen. Ik zie semi-sextile. Ik zie dat sommige van jullie vrienden en collega's misschien helpen je. Ik zie delirious. Ik zie sommige van jullie zijn gelukkig met je vrienden en familie. Ook als je kan niet buiten gaan. Je zit gewoon te genieten daarvan. Sommige van jullie misschien gaat even connect met een waterman mensen. En heel veel genieten daar is in voor jullie. Nou, geniet, maar let maar op, oké? Want niet overdoen, zeg maar zo. Gewoon geniet van de tijd. Misschien is het gezellig kletsen en dat soort van dingen. De zesde huis is de huis van de maakmensen. Oké, en de zesde huis heeft mee te maken met je dagelijkse. Dus op de workfloor, in je leven, je werkt vanuit huis, dus je dagelijkse dingen. En ik zie dat sommige van jullie hebben verdriet met een vismensen. Nou, deze vismensen kunnen baas of kennis op de workfloor of je partner thuis. Maar ik zie dat communicatie is de key. Whatever de issue, de situatie is, jullie moeten communiceren. Vanwege dat er is een issue en als is je partner en er is geen communicatie over wat je wil. Ik zie dat je bent op zoek. So het is zo, het says, ja, dit zie ik niet dat ik ga langer in deze relatie. En je zit te denken, ja, but communicatie is zeer belangrijk. Oké, het is belangrijk om te communiceren wat het is dat je wil. Het is ook een goede tijd om even te op zoek naar de kern van de kern van de waarheid. Oké. En het gaat affect jullie maagmensen. De seventh house is de house van de weegschaal. En de weegschaal, dit is over relatiecontracts. Oké. En ik zie surprise. Goed. Als je bent op zoek naar een, misschien eerlijk wordt aangevraagd, maar als je bent op zoek naar een nieuwe contract, een nieuwe werkgever en dat soort of dingen, ja, het gaat je lukken. Nou, contract met de ram, je behindt een huwelijk met de ram, je behindt een contract met de ram, zakelijk of privé, vrienden of zo, maar je eind je huwelijk, je eind je samenleving contract met de ram. Het is over, je wil niks meer daarvan. Je vindt genoeg hiervan. Whatever deze persoon heeft gedaan en whoever it affects you. En het is zo, het says nee, ik heb genoeg hier van u. Dus ik heb een huwelijk of een samenleving, maar ik zie dat jullie aarde mensen zeggen, ja, tot hier en niet verder. Nou, the oct house, whatever the situation is, the house of the scorpion. Now, the full moon is in the house of the scorpion. Now, whatever issue and situatie, ik zie dat de scorpion of u gaat weghalen, whatever deceptiveness that is gespeeld met of teken a scorpion. However, this speelt voor jullie, especially de maakmensen. Ik zie dat jullie maak was in een relatie met een scorpion. En whatever the issue en de situatie is met deze scorpion, je eradicate deze person en nou heb je verdriet. Of deze person heb je een verschrikkelijk eind van de relatie. Of it was so, it says, je hebt een verkering met deze person heb je laten vallen en je hebt het moeilijk voor. En dit affect de maagmensen, oké? Het echt affect de maagmensen. Dus wees voorzichtig daar. En dat is in de house of contracts, investment, connect met een ander verkering, de house of verkering, oké? Zo vanaf daar. De 9 house is de house van buitenland en iets in het buitenland en iets dat is niet van je normaal en gewone cultuur. Ik zie dat conjunction van empowerment. En dit is wanneer er is conflict tussen informatie dat komt naar jullie
foreign informatie. Informatie dat is niet van op de hoogte. Sommige van jullie krijgen informatie dat je zit jezelf te vragen, hoe zit this, that sort of a thing. Dus het is in de 9 house. En daar neem je terug je kracht. Het is zoiets als ja, die kracht teruggegeven. Nou, daar is een scorpion in een organisatie, institutie, and whatever, and however deze scorpion have a role gespeeld in je leven, there is some deceptiveness, en je moet even oppassen met deze scorpion op de workfloor. Deze scorpion is about te landen. Pas even op met deze scorpion op de workfloor. Er is iets dat is niet van toepassen, zeg maar zo. Dus laat hij of zij weten dat die gaat over de grens bij jou. Oké? Dus snip it in the butt voordat het gaat een beetje too ver. En het heeft mee te maken met de op de workfloor. Oké? Dus snip it in the butt. En dit is iemand van het buitenlands afkomst. Now, the 10th house is the house van your reputation, hoe mensen jou zien in a world and that sort of a thing, your characteristic. En ik zie dat voor sommige van jullie Steenbok, omdat this is the house van de Steenbok, the 10th house is the house van de Steenbok van reputation. En ik zie dat jullie Steenbok hebben gerealiseerd dat wat je doet en waar je bent in je leven, is wat je wil gaan doen voor de rest van je leven. Dus dat is wanneer je komt achter je, ja, dit vond ik lekker. Dit vind ik lekker om te doen. Dus heel veel van jullie Steenbok komen achter precies wat het is in je leven. Voor de rest of jullie Steenbok mensen ga je helpen om je reputation om te genezen, oké? Dat is zoiets als iemand probeert je reputatie kapot te maken. Als Steenbok ga je helpen. Van onverwacht surprise van een tweeling. Ik zie dat de tweeling gaat instappen en staan op voor jullie aarde mensen. However this speelt, it is zoiets als a tweeling zag de deceptiveness dat was gespeeld bij jullie aarde mensen en die gaat instappen om een situatie en je reputatie te genezen, oké? Zo is het iemand probeert je kapot te maken en de tweeling zegt nee, je kan de persoon niet, dat is niet hoe hij of zij is. En dat is best wel goed. Niet vaak mensen nemen op voor elkaar, niet vaak. Maar onverwacht, een tweeling gaat even jou beschermen in een situatie, oké? En dat is ongelooflijk. De 11th house is de house van group activity. Okay, so it's social media, that sort of a thing. And ik zie some verdriet voor de stiermensen, whatever the issue and the situatie is in group activity. Stiermensen, ik zie some verdriet. Dus misschien sommige van jullie stiermensen hebben iets gestart of in een groep gestapt en het is niet wat je dacht en het is niet hoe je dacht dat het zou uitpakken voor jou. En er is een beetje verdriet, oké? Dus geef het tijd. Soms is, soms is daar gewoon opheveling. Oké, misschien is niet de juiste tijd. Soms is gewoon iemand anders of dat soort van ding. Dus wees voorzichtig. Wat is daar en hoe dat speelt voor jou. Oké, dus ik zie verdriet voor de stiermensen. Maar ik zie geluk voor de rest. En niet alle stiermensen is verdriet over een groep situatie of social media. Maar ik zie dat de rest van jullie zijn opgenomen. En je geluk in deze vier weken komt van een groep van mensen, organisatie, institutie. Dat soort van ding ga je geluk van krijgen. En dit is wat je geluk in deze periode staat bij groot groep organisatie. Now, we komen to the last house. And this is the house van genezing, karma, the Akashic Records, that sort of a situatie. En ik zie eindelijk een tower moment komt voor een Leo. Whatever the issue and the situatie is, a Leo have created heel veel deceptiveness around you. A Leo have created hoe depressive this was
deceptiveness, oké? En het heeft mee te maken met jullie. En wat gebeurt is dat deze Leo, als is een partner, een kennis of zoveel deceptiveness. En ik zie de energie van Mars. Deze persoon was iemand in een verleden, in a past life. And it is so, it says now karma is here. And behind whatever the issue tussen u en deze Leo. Of it can, if it's niet een Leo, voor sommigen van jullie is een nieuwe liefde dat komt in je leven om heel veel opwak te creëren. And the universe stop in. En behind deze dingen, omdat het is in de 12th house. De 12th house is genezing, vergeving en karma. En je radically remove deze persoon uit je leven. Dus niet vergeten dat deze lezingen zijn tijdloos. En het is ook voor 4 weken, oké? Dus vanaf 7 juni, dus je hebt simultaneously de maandenlezing, maar ook de full moon lezing. Dat werkt simultaneously met elkaar. Dus ga eens even terugkijken om de tweede week van mei, om te zien wat is de tweede week van de full moon. Oh ja, jullie hebben geen extended. Maar dan zie je wat gaat gebeuren in bepaalde huizen. Oké? Ik hou van jullie. Ik ga het even zeggen. Deel deze video's. En ik spreek jullie volgende keer. Namaste.